Yes, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video hier op Bartbaan. Mijn naam is Bart Bartbaan en we zijn vandaag samen in Disneyland Parijs. En ja, inderdaad, mijn geluid loopt niet helemaal lekker met mijn mond. Dat klopt, dat is na de intro helemaal gefixt. Het begin van deze video is niet helemaal goed gegaan in Disney. Maar nogmaals, we zijn vandaag in Disneyland Parijs. We gaan samen op ontdekkingstocht door het resort. Ik ben hier vandaag om mijn abonnement te verlengen, om nog een jaar jullie mee te nemen naar Disneyland. Maar we gaan eerst naar het Walt Disney Studios Park, naar de parachutjes in Toy Story Playland. Leuk dat je kijkt. Let's go! We gaan de attractie in. We gaan in de Soulship Parachute Drop hier in Toy Story Playland. Als het goed is hebben we zo dadelijk boven een prachtig uitzicht over het park. Let's go! Wow, dit was hartstikke gaaf om een keer gezien te hebben. Superleuk uitzicht. Wat ik vooral tof vond, was dat we een kijkje kregen op de bouwplaats van de uitbreiding van het Walt Disney Studio Park. Komt-ie. Ja, binnen nou in een paar jaar kunnen we rondom een heel groot meer lopen hier in het Walt Disney Studios Park. Wordt het park ook groter met onder andere een Frozen themagebied. En dat is wel lekker, want het park is klein, je bent er zo doorheen. Dus het zou wel top zijn als het park wat groter wordt en tot er wat meer te doen is. Ik heb het hier wel gezien, het is hier hartstikke druk. Ik ga mijn pasje verlengen bij de kassa's van het Walt Disney Studios Park. En dan gaan we richting het magische park. We gaan dan richting het kasteel. Let's go! Oké, ik zou net voor de eerste keer mijn nieuwe Gold Pass van Disneyland Parijs gescand. Het nieuwe jaartje kan ik alle dagen in het jaar Disneyland Parijs. En we hebben een nieuwe jaarkaart gekregen. Lekker fris kleurtje. We zijn dan van zwart naar goud gegaan. En uiteraard ook een goud fotopasje. De afgelopen weken is er enorm veel te doen geweest rondom die Disney abonnementen. Omdat er nieuwe abonnementen zijn die een stukje duurder zijn geworden. Minder voordelig, maar nou ja, ik zeg een stukje duurder. Heel veel duurder. Laten we daar het bekende pareltje van het park gaan, het kasteel. En dan ga ik je vertellen hoe het precies in elkaar zit. Oh my god, daar is hij in de verte. Het Disneyland Parijs kasteel. Blijft fantastisch om iedere keer dat kasteel weer te zien. Het blijft altijd indrukwekkend als je hem zo voor je neus ziet staan. Het is een drukke dag vandaag in Disneyland Parijs. Het is weekend, het is vakantie en dat zie je ook. Het is onwijs druk, veel mensen op de pleinen. Dat betekent dat je af en toe eventjes moet wachten tot je überhaupt ergens doorheen kan lopen. Bijvoorbeeld, ik zie nu bij Disneyland kasteel staan mensen gewoon, ja, echt zo stapje voor stapje zijn ze daar binnen aan het lopen, omdat het nu zo druk is. Anyway, ja, je kan dus een jaarkaart pakken op Disneyland. Dus dat kan gewoon ook in Nederland. Ik heb het nu drie jaar aan een Disney abonnement. Voorheen had je vier soorten Disney abonnementen en ieder abonnement was het net wat duurder en had je net wat meer voordelen. Nou, het duurste abonnement van Disneyland was de Infinity Card. Dat was een abonnement van 500 euro per jaar. Daarmee had je 20% korting op souvenirs, 20% korting op eten en drinken. Daarmee had je 20 tickets per jaar van maximaal 61 euro. Dus kon je 20 keer per jaar een vriend meenemen die voor maximaal 61 euro naar binnen ging. Nou, dat is echt super. Want een kaartje voor Disneyland kost sowieso 100 plus euro als je het gewoon normaal via de shop koopt. Dus dat was super. Je had parkeren vooraan in de parkeerplaats. Nou, dan had je nog een abonnement daaronder. Dat was een beetje plus. Je was iets goedkoper, had je iets minder voordelen. Had je in plaats van 20 tickets, 10 tickets. Nou, anyway, dat was gewoon een super deal. Disney heeft het tijdje teruggezegd, oké, daar gaan we mee ophouden. We krijgen nieuwe abonnementen en we introduceren de Disneyland Pass. Drie soorten abonnementen. Het bronzen abonnement van 289 euro, waarmee je maar 170 dagen per jaar het park in kan. Je hebt geen kortingen, geen andere voordelen. Dat is het. Dan heb je het zilver abonnement van 499 euro.
waarmee je 300 dagen per jaar naar binnen kan. Dus dat betekent dat je 65 dagen per jaar niet Disneyland in mag. Daarmee heb je wel gratis parkeren, je hebt 10% korting op merchandise, je hebt 10% korting op eten en drinken. Maar je hebt bijvoorbeeld geen extra Magic Time meer. Dus het park Disneyland en het Walt Disney Studios Park is eerder geopend voor mensen die in hotels slapen hier op Disney. En voor abonnementhouders mag je geen gebruik meer van maken. Nou, en dan heb je dus het Gold abonnement. Die heb ik hier in mijn handen van €699, bijna €700. Waarmee jij iedere dag per jaar het park in mag. Je mag gratis parkeren. Je hebt 15% korting op eten en drinken. Je hebt 15% korting op souvenirs. En je krijgt dan dus die fotopas erbij. Dus eigenlijk gaat het abonnement van €4,99 naar €6,99. Het gaat gewoon €200 omhoog. Waarbij al je voordelen minder worden. Er is gewoon letterlijk helemaal niks wat beter wordt. Je had bijvoorbeeld ook als abonnementhouder had je een eigen ingang in de parken. Nou ja, dat is ook weg. Dus je moet nu, ja, je hebt geen eigen ingang meer. Je moet nu gewoon via de normale ingang naar binnen toe. Dat is best wel gek, hè? Dat je dus de abonnementen te veel duurder, maar je krijgt veel minder voordelen. Nou, waarschijnlijk doen ze dat omdat Disney gewoon minder abonnementhouders wilt in de parken en meer mensen wilt die of een hotelovernachting boeken of die een duur kaartje kopen of daar gewoon meer geld verdienen. Nou, ik heb voor nu een Gold gekocht. Waarom? Dat mag je best weten. Omdat ik komend jaar heel graag hier heel veel video's wil gaan maken en dan vind ik het wel leuk om vaak naar binnen te mogen. En die 65 dagen waar je dus niet naar binnen mag als Silver, dat zijn vaak de dagen rondom Halloween en Kerst, oftewel wanneer hier gewoon heel veel te doen is. Tot over de abonnementen, maar voor nu kunnen we een jaartje rustig naar binnen, kunnen rustig ademhalen, rustig achterover zitten. We gaan richting Frontierland. Zo, we kunnen er weer een jaar tegenaan met ons nieuwe Disneyjaarkaart. Hey, ik loop hier nou in Frontierland. Frontierland is een van de gebieden hier in Disneyland Park waar je onder andere de topattracties Big Thunder Mountain en Phantom Manor kan vinden. Maar in dit themagebied vind je ook een heerlijk restaurant. Een restaurant dat vandaag, today again, weer open is gegaan. Is heropend helemaal in het thema van Coco. We gaan even checken. Zo, we zijn hier aangekomen bij Casa de Coco, zo heet het restaurant. Hier is de menukaart. We hebben hier burritos met beef, met kip, vegan. We hebben hier nog saladetjes, chicken strips en we hebben nog een kleine burrito. Ga je mee naar binnen, dan gaan we de burrito beef bestellen. Ik ben heel benieuwd. In het restaurant kun je zowel binnen als buiten zitten en binnen zijn er heel veel verwijzingen naar de film Coco. Ik ga ze hier laten zien. In de film heb je eigenlijk zo'n scène waar je heel de familie terug ziet komen. En ze hebben heel die familie en ook alle overleden familieleden hebben ze hier dus op een grote wand hangen met allemaal fotootjes van die familieleden uit de film Coco. Ze is heel tof gedaan. Ik ben heel benieuwd hoe het smaakt. Laten we het gaan proberen. Oké, okay, we beginnen met de kippies. Daar gaan we. Oh. Ze noemen het chicken strips, maar eigenlijk zijn het gewoon balletjes. Het leuke van Disneyland Parijs is dat ze allemaal recyclebare bekers hebben. Dus je krijgt daar van die harde plastic bekers mee. Maar we komen natuurlijk hier voor de beef burrito. Laten we hem eens even openmaken. Zo jongens, dit is de beef burrito. Dat is een flinke jongen. Daar gaan we. We gaan een hapje nemen. Mmm. Hij is goed gevuld. Met sla, beef, ik denk dat het couscous is wat erin zit. Ah, zo lekker. Vooral vers, dat is helemaal top, dat het gewoon vers eten is. Nee, prima. Deze kost €12, de chicken strips kosten €4. Prima prijs voor een flinke verse burrito. We staan hier nu bij de buurman Big Thunder Mountain. Is op dit moment dicht. Laten we even wachten totdat we erin mogen.
Alright jongens, we gaan richting the one and only. Daar is hij. Thanks. Oh my god. Hi Mickey. How are you? I'm so happy to meet you. How are you? Are you good? You have a beautiful room here, Mickey. Very great. Very nice. Take a picture together. Thanks Mickey. Doei doei. Ciao. Ah, dit was echt fantastisch om Mickey Mouse te meeten. Echt super. Wat? Wow. Kijk dit dan hier. Ja, je bent eigenlijk in het theater van Mickey en je gaat Mickey ontmoeten in zijn kleedkamer. Maar kijk dit dan. Allemaal props voor zijn show. Echt super gaaf. We gaan het hier verlaten en we gaan verder het parken. Want het is nu 5:30. Alleen Disneyland is tot 11:00 open vandaag. Dus we hebben nog 5 uur. 5,5 uur. Lekker. Het is tijd om te gaan avondeten en dan gaan we doen in Café Agrabah, een buffetrestaurant in Adventureland. Helemaal in het thema van Aladdin. Ik ben er nog nooit geweest, dus ik ben onwijs benieuwd. Dit buffet bestaat uit een Arabisch buffet, dus het zijn Arabische gerechten en je loopt eigenlijk door een soort Arabisch dorpje heen. We hebben hier een alle volgerechtjes met couscous, dus ik zie worstjes, ik zie kip, ik zie gehaktballetjes. Hier alle toetjes, hier gaan we straks even heen. En dan hebben we hier verschillende pasta's, kipnuggets, ook gehaktballetjes, soep, vlees. Dit zijn de starters. En we hebben hier wat verschillende soorten salades. We hebben hier broodjes, sausjes. Ik ga eens even wat bij elkaar halen. Eerste ronde, we hebben wat gehaktballetjes, we hebben een broodje, een beetje hummus en een beetje couscous. Dus even een hapje pakken, zo. Ja, balletjes zijn warm. Dit is couscous met kanaaltjes erin. Dat is niet helemaal mijn ding, moet ik eerlijk zeggen. Een paar paprikaatjes. Die zijn wel lekker fris. Vooral die gehaktballetjes vind ik wel lekker. Die zijn vooral die sausjes echt top. Ik ga mijn voorrecht even opeten en dan gaan we zo meteen eens wat warme dingen halen. Kijk, we gaan voor de volgende ronde. We gaan nu wat meer warms pakken. Dus even kijken. Toch een paar van die paprikaatjes. Die vond ik wel heel erg lekker. Zo, twee broodjes, ook altijd twee pita broodjes. Lekker. Kijk, hier heb je allemaal warme gerechten en daar liggen ze in de hoek. De Mickey aardappeltjes zijn echt fantastisch. Ik heb nog een lekker stukje vlees en een visschoteltje erbij gepakt. Met garnaaltjes en mosjes, daar ben ik ook wel heel benieuwd naar. We gaan eerst eens de heerlijke Mickey aardappeltjes. Oh. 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 Heel lekker. Stukje vlees. Mals. Dan gaan we een beetje van onze visschotel pakken. Een mosseltje, een stukje octopus denk ik en een garnaaltje. Oh, prima. Dit broodje. De vlees erin. Een heel zoet vlees erin. Ook erg lekker. Oké, dit was Café Agrabah. Was het lekker? Anders dan normaal. Het is een heel ander soort eten dat je hebt bij andere buffetrestaurants. Je moet ervan houden. Het is Arabisch. Ik vond het al voor een keertje vond ik het wel lekker. Ik heb een ideetje. Het is nu nog licht. Het is nu 8:00 s'avonds. We hebben bijna 2 uur hebben we er gezeten. Ik ga zo meteen mijn vingers knippen. En als ik dadelijk in mijn vingers heb geknipt, is het ineens donker in Disneyland. Komt-ie. Yes! En toen was het ineens donker hier in Disneyland Parijs. Hey, het is nu het einde van de dag, dus 9:45, of een half uurtje, is eigenlijk het hoogtepunt van de dag aangebroken. Zo dadelijk gaan we kijken naar 2 shows bij het kasteel. De eerste show is Disney D-Light. Disney D-Light is een show die speciaal is gemaakt voor het 30e verjaardag van Disneyland Parijs. En het is eigenlijk een projectieshow in combinaties met drones. Drones die verschillende vormen maken rondom het kasteel die dus in de lucht hangen. Echt geweldig, fantastisch, gaan we daar naar kijken. Daarna, meteen wanneer Disney D-Light klaar is, start de vuurwerkshow, de eindshow van het park Disney Dreams. Met projecties, vuurwerk, water, echt, het is fantastisch. Dus we gaan er naar kijken, dus je ziet dadelijk eerst Disney D-Light en daarna meteen een paar stukken van Disney Dreams. En dan zien we elkaar zo meteen terug wanneer het beide klaar is en wanneer de dag echt helemaal voorbij is. Veel plezier met kijken.
Oké, vrienden, dit was Disney Delight en Disney Dreams. Echt onwijs gaaf. Disney Delight is echt super. Het is echt indrukwekkend wanneer je hier zo staat. Of helemaal aan de andere kant van Main Street, maakt niet uit. En je ziet die drones voor je neus ineens opkomen. Dat blijft echt een wauw-effect. Ja, en die eindshow hier, ja, dat is wel echt iets wat een hoogtepunt is aan je dagje of trip in Disneyland. Met het vuurwerk, de projecties, de lasers, het water, het rook. Echt onwijs, onwijs gaaf. Voor nu wil ik jou onwijs bedanken voor het kijken naar deze video. Laat mij vooral weten wat je van vond. Een duimpje omhoog doen, abonneer op mijn kanaal met het beetje te klikken om niks te missen. Alles wat er hier op het baan gebeurt. En laat mij vooral weten wat je tof vindt als ik vaker hier in Disneyland Parijs ga. Nogmaals bedankt. Het is 11:30 en ik ben al heel lang op. Ik ga lekker slapen. Tot snel. Groetjes. Doei doei.